Ja, beste Toes, Roermond nieuws. We zitten hier aan het maaien, zeggen we in Remeun. En heel veel u zullen denken, waar zitten die in godsnaam en waarom zitten die daar? Nou, we zitten die omdat we met een paar mensen van de IVN een gesprek hebben, omdat René vrijwilliger van de wijk is. René is niet zomaar immers, maar hij is vanaf 2003 al actief bij de IVN. Wie er met de VUT ging, dachten, ja, dat heb ik nog gelijk. Hoe gaan we het gewoon niet doen? En dat is er bij de IVN gegaan. En wat er allemaal gedaan heeft, ja, dat is onbeschrijfelijk. En daar hebben de mensen gezegd binnen de IVN, die werd hem kennen. De René is al voorzitter geweest, maar hij heeft ook alle takken van sport gedaan in dat gebeuren. En neven René zit Sanne. Een heel jong bloemke. René is 85, maar Sanne is pas 23. En hij heeft zich tussen die oudere bestuursleden begonnen om te zeggen, ik ga het jonge bloed in de IVN stoppen. Maar ik ga even in gesprek met deze mensen. Ja, want het is toch wat IVN. Ik ga heel veel van natuur. En wie ik dat hoorde, en ook nog bleek dat ik René Kos, van hoe het verleden, wie er altijd zijn artikelen kwam brengen, wie de trompetter. Dat, ja, dat is toch wel prachtig. Zo'n mens, zo de 85 jaar niet af. En dat heeft misschien wat te maken met het feit dat hij zich altijd bezig hield met het gebeuren rondom me meer. IVN. Midden-Limburg, IVN, rondom Remeun. Vertel eens, wat is het? IVN Roermond maakt zich heel druk met educatieve activiteiten rondom de natuur in Roermond en de omgeving. Wij beslaan als IVN Roermond en omstreken beslaan wij 5 gemeentes. En dat zijn? Leudal? Roermond uiteraard. Ja. Leudal, Maasgouw, Echt Zusteren en vergeet ik er een? Roerdalen, juist. Dat zijn ze. Dankjewel voor deze aanvulling. En ja, wij organiseren, wat wij willen is mensen verbinden met de natuur. En mensen vertellen over de natuur. En wij proberen ook met name over te dragen, laten zien hoe prachtig die natuur is. Nee, je hebt het over wij. Hoeveel mensen zijn wij? Nou, de afdeling kent 330 leden. Dat is dus echt veel. Er zijn veel passieven bij. Er zijn heel veel passieven bij. Ik denk als je praat over de actieve leden binnen onze afdeling, dan zijn dat een man of 60, denk ik. Ja. In de werkgroepen en andere activiteiten actief. En, dus die dragen in feite de afdeling. En alle activiteiten die we organiseren. Maar er is wel ongelooflijk veel belangstelling voor onze activiteiten. Ja, dat begreep ik. Afgelopen week was hier Slootjesdag. En er was geloof ik ook een keer een Leudel ergens. En dan heb je Slootjesdag. En dan denk ik bij mezelf, wat is nou Slootjesdag? Dan ga ik lezen. En dan spreek ik degene die in Roermond hier actief was bij die Slootjesdag. En dat is nogal een massa volk bij geweest, jongeren. Absoluut. We hebben 2 Slootjesdagen gehad. Vorige week woensdag hier op deze plek. Daarom vond ik het mooi op deze plek te zitten. Met meer dan 50 kinderen en ouders die daaraan deelnamen. Gisteren hadden we dat in het Leudal, waar meer dan 75 mensen actief waren. Goeie. En dan gaan we ontdekken. Hè? We gaan niet veel vertellen, maar we gaan ontdekken wat er allemaal in het water leeft. Want niemand heeft dat echt in de gaten. En als je ziet wat voor beestjes er allemaal in het water leven, dat is gewoon ontzettend boeiend met de kinderen. Om dat te leren ervaren. En kinderen spelen met dingen, vind ik geweldig. En met water. Ja. En wat moet ik mij daarbij voorstellen? Ik had er graag bij geweest afgelopen woensdag, maar ik zat toen in Maastricht. Ja. Maar wat moet ik mij daarbij voorstellen? Wat doen die kinderen dan? Wat doe je daarmee? Je krijgt een schepnetje. Oh ja. Ja. We hebben witte bakken waar de gevangen beestjes ingelegd worden onder water. Beestjes worden ook weer teruggezet daarna. En dan gaan we kijken van wat voor verschillende beestjes hebben we allemaal. Ja. En een beetje op naam proberen te brengen. Maar het gaat niet zozeer om hoe ze heten, maar meer wat zie je nou echt. Ja. En dat is ongemeen boeiend wat je allemaal in het water tegenkomt. Normaal zie je niks, want je loopt langs het water en je denkt, oh het is mooi het water en mooie planten en that's it. Ja. Maar je komt eigenlijk uit de vogelwereld, hè? Vertelde je? Van vroeger uit was ik een vogelliefhebber en concentreerde ik me op vogels. Maar ik ben absoluut geen vogelexpert, maar dat was mijn contact met de natuur, vogels kijken. En daarna heb ik dat verder uitgebreid.
Maar je hebt er natuurlijk, om dat allemaal te kunnen doen, met kinderen moet je natuurlijk ook een stuk je inlezen, cursussen doen. Ik ben begonnen met de IVN. Ik ben lid geworden van IVN toen ik zag er komt een natuurgidsopleiding. Daar heb ik me voor ingeschreven. En zo rol je van het een in het ander. En dan ben je natuurgids. En dan ga je ook activiteiten doen. En het is eigenlijk ontzettend mooi om datgene wat je geleerd hebt, om ook te vertellen aan de mensen. Ja. En het gaat niet om kennisoverdracht, maar vooral ook zorgen dat een stuk beleving laat zien hoe prachtig die natuur is. Ja. En dan praat ik echt over verwondering. En mensen zeggen van, jee wat mooi. Ik maak vaak mee in excursies, dan heb ik loepjes bij me. En laat ik mensen met loepjes bloemen bekijken of beestjes bekijken, whatever. En dan zijn er altijd in iedere excursie mensen, jee, dat wist ik niet. Ik ga ook een loepje kopen. En dan zeg ik, hé, dan hebben we resultaat. Dat mensen echt zeggen van, hé, van dichtbij de natuur bekijken. En dat is de verwondering. Ik doe dat met orchideeën. Als ik orchideeën fotografeer, dan fotografeer ik die eigenlijk met mijn gewone handy. Hè, en dan heel dichterbij. En als je dan die foto uittrekt en je ziet wat dat voor mooie bloemen zijn. En dat vaak lijken op beestjes of op poppetjes. En dat is wat jij vertelt. Dat is ongeveer... Absoluut. Als je dat echt van dichtbij gaat bekijken. En als je nog een beetje gaat in verdiepen wat er allemaal in zo'n plantje gebeurt. Ja, dan slaat de verwondering toe. Ja. En als je verwondert, dan zeg je hé. En dan creëer je ook een sfeer van, dat is prachtig die natuur. Daar moeten we eigenlijk goed voor zorgen. Zijn we daar in de jaren 80, 90 in tekort geschoten? Je bent iets ouder zeg. Maar vroeger, ja, een jaar of 8 denk ik zo ongeveer. Ja, maar als je dan bedenkt dat wij in school vroeger dit soort mogelijkheden niet hadden, zijn we daar toen in tekort geschoten? Of? Nou, ik denk zeker in de natuur en de natuurbeleving om dat met elkaar te realiseren dat we daarin tekort geschoten zijn. En als je nu ziet dat men zegt wel natuur dat moet onderdeel zijn van een lespakket. Nou, ik zie het nauwelijks gebeuren. Ja. En ja, misschien wel in een lespakket, maar naar buiten. Buiten gebeurt het. En buiten kun je de mensen de beleving overbrengen. Ja. En... Hey Sanne, ja, je zit heel geïnteresseerd te luisteren, net zoals ik ook. En ik denk de mensen thuis ook. Luister naar zo'n man die zo boeiend kan vertellen over de natuur. Maar je komt als 23-jarige bij die club. Je wordt gelijk maar ook gevraagd om in het bestuur te gaan. Dan zeg je ook maar gelijk ja tegen. En dan zit je met van die natuurmensen die natuurlijk een hele hoop kennis al hebben. Ja, je hebt er waarschijnlijk nog geen achterstand, want het interesseert je. Als je het je interesseert, heb je achterstand snel. Wat vind je nou allemaal van het verhaal van René? Nou, het is niet veel veranderd in de afgelopen tijd. Nou, ik ben als heel klein persoon al door mijn eiers en mijn grootouders metgenomen in de natuur. En dus ik hou van leren van andere mensen. En het is optimaal om dan met een groep te zetten van allemaal 50-plussers die wat al jaren in de natuur zitten. Die wat dan denken van, hé, dat is een jong persoon. Ik hoef alleen maar uit haar te wijzen en dat tenminste gaan me zeggen van dat is dat. Dat zit er op de grond. Ik struikelde laatst binnen over een rups van een vlender her en daar stonden er al direct 3 van te zeggen, oh dat is de rups. Of ga nog niet eens meer een bugske op te maken daarvoor. Ja. Dat is toch geweldig eigenlijk op zich. Maar ja, hoe zo, is de toekomst voor dich in de IVN? Jawel, ik ben met open arm geaccepteerd. Oké, nou dat is dan, ja, nou ga ik weer naar de vrijwilliger van de week, maar even tussendoor, af en toe de slag naar links. Dat is natuurlijk een hartstikke mooi voorbeeld. Ja. Dat ze zo enthousiast is en meteen ingeschreven heeft voor een landschapgidsopleiding. Maar het heeft van het begin, de roots bij opa en oma en papa en mam metnemen naar de natuur. Dat hebben we dan vroeger wel gemist in hele grote gezinnen. Was je een groot gezin? Nee, klein gezin. Oké. Ja, maar er wordt ook dikwijls gezegd, ja, het zijn allemaal oude mensen, hè, die IVN'ers. Maar wij organiseren veel ook voor senioren. We hebben voor de seniorenclubs hier in Roermond gedaan. Maar senioren, die hebben kinderen en die hebben kleinkinderen. Als je dat zaadje bij de senioren, en er komen steeds meer senioren bij, het zaadje bij de senioren kan planten, die planten dat verder door. Maar noem even senior, ik weet dat jullie iets met rolstoelen doen, ik weet dat jullie natuurwandelingen maken, bloemenwandelingen, ik weet niet wat ik allemaal al gelezen heb, want als je dan echt op die site van jullie komt, denk je nou, die hebben elke dag wel ergens iets wat ze organiseren. Ja, zeker. Ja, we hebben werkgroepen, plantenwerkgroep,
vogelwerkgroep, fotowerkgroep, prachtig. We hebben, ik zal even, we hebben mooie jaarprogramma-folders, publieksprogramma. Oké. En al die werkgroepen zijn zeer actief, die hebben een eigen programma en wij hebben ook publieksprogramma's. Voor het hele jaar staat hier alles in en dat doen we van alles. Workshops, we hebben een prachtige workshop libellen gehad. We hebben een workshop diersporen gehad. Ja, en er is ongelooflijk veel belangstelling, dat moet ik wel zeggen. Er is steeds meer belangstelling voor de natuur. Alleen het aantal mensen die zich willen inzetten om een vereniging verder te helpen. Dat blijft klein. Dat blijft klein, maar het lukt ons. En het gaat ons ook weer lukken met een mooi nieuw bestuur van IVN Roermond. Jullie hebben een mooie folder, zal ik het maar even noemen. Maar jullie hebben ook een mooie site. Want toen ik op die site kwam, dacht ik, nou, daar is nogal wat. Ik ken wat mensen die bij jullie actief zijn. Maar ja, doordat ik op jou attent werd gemaakt en ook op de IVN, dacht ik eens even kijken, wat is die IVN nou eigenlijk? Ik had er wel over gehoord, ik wist ook wat jullie deden, maar zo breed had ik het niet ingeschat. Ja. Nou, dus, maar oké, we hebben gelukkig een geweldige webmaster die site absoluut professioneel runt. Dat is natuurlijk wel ontzettend belangrijk. En, ja, en wat wij ook proberen mensen steeds meer ook naar de site, ter informatie naar de site te sturen, om te kijken van wat er allemaal te koop is in die afdeling. Het is een landelijke organisatie. IVN is een landelijke organisatie, kent circa 30.000 vrijwilligers, verdeeld over 170 lokale afdelingen. En IVN Roermond is dus zo'n lokale afdeling met 330 leden. Maar totaal hebben we 170 afdelingen. En jullie bedruipen jezelf financieel? Wij bedruipen onszelf financieel. Dat wil zeggen dat wij voor gemeente subsidieert ons jaarlijks met een bepaald bedrag. Als wij bepaalde cursussen, opleidingen organiseren, dan hebben wij extra activiteiten daarvoor. Dus daar krijgen wij ook gelden voor beschikbaar gesteld. Dus, en het lukt ons steeds. De provincie doet ook wat? Wat, de provincie? De provincie? De provincie niet zozeer. Maar de provincie ondersteunt wel. We hebben naast de vrijwilligersorganisatie ook een beroepsorganisatie. Van een kleine 7, 8, 9 mensen per provincie. Ja. En die worden ook gedeeltelijk ondersteund door de provincie. Gefinancierd? Je bedoelt gefinancierd? Ja, maar daar doen ze ook iets voor terug. Het is een projectmatige financiering. Prima. Nou, dat is geweldig dat eigenlijk de mensen ook een beeld krijgen van ja, IVN, dat is dan een landelijke organisatie, maar dat die lokaal zo actief is, daar ben je natuurlijk ondertussen achter gekomen, want je hebt een cursus gedaan daar, of niet? Ja, ik heb een hartstikke leuke cursus gedaan. Ja. Het was... Ik heb altijd interesse gehad in geologie en aardrijkskunde. En op een gegeven moment stond er de landschapsgidsencursus. En ik dacht van nee, dat is gewoon aardrijkskunde, maar dan beter. Dus ik heb 10 maanden lang, één keer per maand een avond informatieles gehad. En zijn we ook 1 keer in de maand actief de natuur ingegangen om het te beleven. Dus dan heb zich bij een cursus niet alleen maar luisteren naar een docent, maar dan heb ze ook actief toepassen wat voor kennis dat ze geleerd hebben. En dat vond ik zo interessant eraan, want ze nemen ook echt de natuur met in. Ja, maar ja, mooi is hierbij. Onderdeel van die landschapsgidsopleiding was dat ze zelf een landschapsexcursie moesten organiseren. In groepjes van 3 of 4. En Sanne zelf heeft een landschapsexcursie met 3 anderen georganiseerd. En dat ging over het Roerdal. Ja. En die stroomt hierachter. Is dat niet prachtig? Ja, maar ja, weet je, als ik weer heel terug, toen ik heel klein was, dat is heel lang geleden, toen wisten we wat een kuelkupje was. Ja. En dan wisten dat natuurlijk uiteindelijk een kwekker werd of het. En dan ging ze dat ook in het water zoeken. Hè. Maar toen had ze nog geen zwembad. En toen zwom ze in Zuiverbeek. Ja, dat was vroeger. Hè. En in die beek zoog ze bloedzugers en zoog ze... En dat was een andere manier van, ja, was zelf ontdekken. En hier dat de ontdekking ook samen is gegaan met opa en oma. Dus, en door van hem de kleinkinderen ook met. En nemen ze met de natuur in. En ja, dat is natuurlijk wel altijd, jouw opa, dat weten we al. Weet je wel, en dat heeft zich natuurlijk nu ook metgemaakt.
Ja, dat van de ene kant maakt ze het wel met en van de andere kant vertellen mensen het op zo'n andere manier. Dat ze denkt van de informatie die ken ik al, maar ik hou ervan wie ze het vertellen. En iedere keer dan leert ze het opnieuw toepassen. Want we hebben verschillende van die excursiedagen rond mijn omgeving gehad en ik woon zelf in Herkenbos. Dus ik zit altijd al in de mijnweg en neven de roer. Maar dan leert ze het er eens anders herkijken. Ja, geweldig. Ja, en hoe ziet die toekomst er nou uit van vrijwilliger van de week? De toekomst. Ja, nou, hopelijk heb ik nog een aantal jaren. Ja, als je dat zo bedoelt. En ja, we zien wel. Ik vind het geweldig. René, ik vind het geweldig, de manier wie toe het vertelt. Want ik geloof dat we wel een uitzending kunnen doen, maar dit doen we altijd in 12 minuten. Maar wat sticht voor een kennis hebt en wat ze wil delen met mensen, ja, dat vind ik nu de supervrijwilliger meer dan waard. Want die kennisoverdracht, die is natuurlijk wel belangrijk. En ja, wie voor mensen hebben we nog? Hè? Ik zit recht tegenover een viever. En bij mij toe is ook een viever. En ik verbaas me elke keer dat elk jaar meer ganzen zijn. En minder eenden, zag ik toevallig. En dan zag de buurman, ja, geen wonder. Er is een of andere vrouw die haalt zich elke keer die eieren op. Ja, ik zeg, het zal toch niet waar zijn. Hè? Dus toen heb je natuurlijk op een gegeven moment ook de natuur regelt zichzelf. Maar verregelen ook veel te veel met de burgers, of niet? Ja, nou, de natuur regelt zichzelf, maar de mens heeft een geweldige invloed op de natuur. En je hebt het nou even over eenden, maar ik zag laatst op een plek 3, 4 konijnen. Kun je zeggen, ja, wat is dat voor een waarneming? Nou, dat was vroeger heel gewoon. Maar dat was een zeldzaamheid. Dat is een waarneming. Dat is crazy. Dus ja, ik denk dat de mensen... Wie kunt het dan? Wie kunt het dan voor geen knieën en minder ijs? Ik denk dat dat we op vele fronten... we zitten in een overvolkt land. Ja, dat gaat de uitbreiding ten koste van de natuur. De natuur wordt versnipperd. Ja, dat betekent, je hebt voor de natuur heb je ook zorgen dat er niet populaties geïsoleerd raken, maar je hebt doorstroming nodig, je hebt verbindingen nodig met elkaar. En ik denk dat we daar grote fouten, is misschien niet het juiste woord, maar dat we daar echt de verkeerde dingen doen. Ik ben in het Leudal ook bezig met een groep van 4, rondom het bermbeheer. Als je nou ziet wat er allemaal, wij adviseren de gemeente Leudal en dat is een hartstikke mooie samenwerking. Maar als je ziet wat er met bermen allemaal gebeurt, ja, grasvelden, gras. Nou, gras is voor mij het enige onkruid wat er is. En bermen zijn ontzettend belangrijk. In zo'n bevolkt land als Nederland, met heel veel wegen, er zijn honderden kilometers bermen, dat is de natuur. En die worden allemaal kaalgeschoren en dat moet niet. Je hebt daar leven in de bermen. Je wil niet weten hoeveel klachten ik krijg van burgers uit Roermond die met hun hondje niet fatsoenlijk over een, zal ik maar zeggen, uitgaanspad kunnen lopen. Omdat dat gras te hoog staat. En terwijl wij in Roermond een beleid hebben waar we in de bermen met mooie bloemenzaad in mogen strooien en thuis al. Dus we zitten, maar je hebt altijd tegenstanders. Hè? Dat is bewustwording van mensen. Ik ben vroeger ook opgegroeid met een grasveld dat moet lekker glad zijn en geen onkruid in heette dat vroeger. De golftreintjes. Ja, niet te geloven. En ja, zo zijn we opgevoed en we weten het dus niet beter. En dat, thuis zelf laat ik mijn gras ook geen onkruid, gewoon maaien en er groeit van alles in. En er komen veel vogeltjes eten uit het gras. Dan komen de waterhondjes, zoals zeggen dat het 10 binnen om is. Hè? De waterhondjes zijn er, of niet? Ja. Nee, meerkoetje is dat. Ja. Oh, ja. Kwek. Mooi, ja. Hey, luister, wat heb je nog van boodschap? En dat gebruik ik ook dadelijk in zelf ook. Wat heb je nog van boodschap aan mensen die de natuur bovenin hun vaandelen bestaan? Ja, doe mee aan de cursussen, doe mee aan de... Doe mee aan activiteiten, maar ik heb misschien meer boodschap voor de mensen die natuur niet hoog in hun vaandel hebben staan. Ja. En de boodschap die ik dan heb, ik heb ooit een prachtige zinsnede gehoord. De natuur is je toevertrouwd. En als iets je toevertrouwd is, dan moet je daar goed voor zorgen. En dat is vooral ook bedoeld voor de mensen die nog niet zoveel met de natuur hebben. Hele goeie. Mooi hè? Hou we erin hè? Ja. De natuur is u toevertrouwd.
En als je je toevertrouwt, dan moet je er gewoon mee omgaan. Nou, hetgene Dat is van een spreuk. Ja, hetgene wat ik altijd opmerk wanneer ik werk zelf wel met kenjer in de natuur. Wat me dan opvalt is dat kenjer aan aaiers heel bang zijn om vies te worden. Dan zitten we niet in modder, dat willen we niet aanraken. Of eeuw en beest, dat willen we niet aanraken. Ben niet bang om vies te worden. Gangtren, desnoods veel een keer recht met de gezicht in de modder, maar dan kun je ze met z'n achter wat in de modder zet. Is het dan schon als het heel even onder de douche is gestaan, hè? Of niet? Ja. Beste lui, ja, we gaan de bloemen afgeven. En die bloemen die laten we door Sanne afgeven aan René. Zo. En ja, de bloemen, ja, René zit hier toesburgers neer. Die zijn gegeven door de bloemist in Romein, die zit aan de statie. En Zitten er geen lelies bij? ik vind er wat er allemaal in zit. Doe best het uur, man, dus je zult het zo maar weten. Sanne, Bedankt hem. kijk maar even. Ja, even zo, ja, zo hoort dat. 3 keer in Limburg zeggen we. Sanne, bedankt. 3 keer aan Limburg. Hoe is de bloemen? Hey, Sanne, Alsjeblieft. dankjewel. René, Hey. en ik doe die fly van Nou, bakkerij Heerschap. Dus doe die dan weer op 10 beurt aan Sanne. Sanne, Kijk eens hier, een fly. Als jongste bestuurder. ik vind het hartstikke mooi dat jij zo enthousiast bent geworden voor het landschap, maar ook voor IVN Remond. En dat je ook je nek uitsteekt om ook bestuurlijke taken op je te nemen. Dan kunnen we nog een zonder pleitje hebben als dit weer. Van de IVN Remeun, maar het is ook een IVN Midden-Limburg. En een IVN Limburg en een IVN Nederland. Die allemaal samen voor de natuur gaan. Maar dit zijn 2 showvoorbeelden. Eén in een tientje met Lup. Vrijwilliger van de wijk. En de andere die past de bies. Geweldig lui. Heb ik er ook immers tegen denk, nou dat moet voor mij ook wel vrijwilliger van de wijk weer. Of hij of het. Laat het dus weten. Bij Remond Nieuws. Bel gewoon een van ons. Of laat het weten aan Remond Nieuws zelf. Dit was weer de vrijwilliger van de wijk van deze week. En dat waren de geweldige mensen van de IVN. Hier bij het slootje, zal ik maar zeggen. Het is in de Wiever, maar Jan is een slootjesdag. Gang door, hè. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.